Ljouwert is het in 2018, maar onder die tijd worden nog zongersteden culturele haardsteden van Europa. Omroep Friesland en Ljouwert de Kronte ondernemen te jaren met een talentvolle jongeren een ziektocht naar de ziel van deze steden. Om te zien wat u onderskiert en wat u bindt. Alle draaien binnen we voor het eerst op Malta. Even voorstellen. Stef Altena, journalist bij de Ljouwerter Kranten. Annette Huisman, programmamaker bij de Omroep. En Friso Visser, eigenaar van communicatiebedrijf Online Mediakoffer. Te jaren vormen wij de laatste missie van deze Zongensteden-riegen. Een reis die eindigt bij uw zusterstad in 2018. Valletta, de haardstad van Malta. Dus, naar welke kant joggen wij nou uit dan? Dus kijken wij deze kant op. Oké, dus dat is net meer Valletta. Nee. Wat dat is? Waar kijken we nu naar dan? La Isla. Maar al echt dit stukje is maar de culturele haardstad, hadden we begrepen, hè? Het is maar een heel lief stadje. Het ziet er ook geweldig uit, hè? Samen. Ik vind het samen. Maar blauwe viske, het ziet er net... Nee, meisje, het ziet er net verkeerd uit. Het ziet er lang net verkeerd uit, nee. Valletta is een echte toeristenbom. Een barokke stad, grootvol historische gebouwen, forten en kerken... die ter bloei kwamen in de tijd van de Maltese ridders. Wat helemaal gek feitje is waar wij nu op staan. Wij staan nu op de lijken van meer dan 370 christelijke ridders. Moet je je voorstellen dat er een grote groep toeristen met foto's over je graf lopen. Dat is toch crazy? In 1964 werd Malta onafhankelijk van Engeland. Er werd nog altijd een Engels spritsen. And the thicker your Oxford English accent is, the more popular you are. Maar het Maltees is gelijkwaardig. جوا البلد Valletta l'isbaħ belt li għandhom il-Maltin. De taal in de stad spiegel je de rijke historie van Malta en daarbinnen zijn grutskop. Are you proud of Valletta? You're not proud? I'm proud. Oh, you are proud. Are you proud of Valletta? Yes. How proud? Very. Even technieken. Bla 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 bla. Are you proud of Valletta? What is the most beautiful thing about Valletta? The buildings, and the bastions, and the people, and the football team. And the many sculptures and the buildings. Don't be afraid. Ligt aan mij, zit er iets tussen mijn tanden? Down at the Red Rose Cafe in the haven. And what do you expect of 2018, the year 2018? How will Valletta look like? What has changed then? I think there'll be many activities around, and I think even for the tourist industry, it will improve. And do you agree? Yes. Yes. Oh, you guys are famous. Look at this. I'm one of the few who promote Maltese music here. Maltese music is dying. And how come? Because everybody wants to sing Eurovision Song Contest. Everybody wants to sing Shakira, Elvis Presley. Do you ever want to leave the island, or you No, want? me no. I go holidays. I'm going to Budapest on Saturday for a week. But Valletta, not Valletta, Malta, I have to come back. Valletta forever. Het Teatro Manuel is een van de oudste theaters van Europa. In de 18e eeuw stien hier jonge Maltese ridders als acteurs op het toneel. Wij treffen het Malta Symphonic Orchestra, dat hier oefent onder leiding van Brian Scambry. My
first concerto performance was here, so there's an emotional attachment. Obviously, it's a very good venue for certain repertoire. For a bigger orchestra, it presents the usual problems that a small stage, old theater presents. The fact that it's a theater, we've got all that space, just above us. The orchestra is placed in different acoustical conditions. It makes it very difficult to hear each other. So, no, this is not the ideal concert hall. Er staat een nieuwe concerthal op Priem voor Valletta. Maar of die er komt binnen de 3 jaar, dat is de vraag. Schembri werkt voor 2018 aan een moderne opera in gearwerking met een Maltese componist en andere muzikale partners. Maar nou eerst Brahms. In Sliema, dat Tjenoer Valletta leidt aan de noordkant, wordt volop bouwd, maar de forten binnen nooit 4 voet. In Valletta zelf wordt de laatste handlijn aan het project Citygate van de beroemde Italiaanse architect Renzo Piano. Een nieuwe staatspoorten, een nieuw parlementsgebouw en een nieuw theater op de fundamenten van de oude opera. The focus on history is huge here, but how's the focus on the future? You have to build the future on the present, right? And the present unfolds a second, a minute, a day at a time. And then when you look back and you project forward on the basis of the past, perhaps you get an idea, some indication of what the future will look like. And this is, I think, what we're trying to do over here. We are trying very much to restore aspects of Valletta to its former self. You may have noticed that the city gate, for example, is completely refurbished. We are now restoring Valletta to its sense of being a fortified city, something that a few decades ago would have been exactly done in the opposite way. It is nevertheless a living city. It is not a museum. It is not a plastic rendition of a former society. Waar Malta zei Jerappel. En de Jerpel is het hek die het Friesland met Malta verbindt. Want de pootjeppels uit het beeld gaan hier groen in en de rispingen reizen het weerom naar Nederland. Il-patata hija ħajti. Għaliex jien minn kont żgħir bħalma ttara ma' tżejjed u mal-familja tiegħi dejjem kont f'dan ix-xogħol. Hija n-negozju tal-familja tagħna, ġifieri nħarsu lejha bħala kwalità ta' prodott, nħarsu lejha bħala kwalità ta' prodott lokali Malti f'pajjiż ieħor, ġifieri qed nagħmlu riklam sabiħ il-Malta f'pajjiż ieħor. U wara kollox huwa sodisfazzjon tagħna li qed ngħixu l-familja tagħna minn dan in-negozju u fl-istess ħin il-konsumatur huwa sodisfatt bix-xogħol tagħna matul is-sena kollha. Dichter en literatuurdocent Adrian Grima is belutsen bij het project Poetic Potatoes. Pootjerappels uit het beeld reizen je met Frieske gedichten naar Malta. En de rispingen daarvan wordt met Maltese gedichten exporteerd naar heel Europa. It's a great opportunity for us poets, not only to connect with people and writers from Friesland, but also, ironically, with our own fellow country people. It's an important challenge, how a modern language, how a contemporary expression of poetry can talk about such an old tradition, and the tradition which has such deep roots in our country. It's my recipe, Rita's potatoes. Rita's potatoes. We zijn te gast bij dichteres Rita Saliba. Zij werken op squallen met bijen aan gedichten over Jerpels. In het bidboek van Valletta staan trouwens vrij wat projecten over de eaterscultuur op Malta. Okay. I would like to call these Ritatos. Yes, we like them too. So you're a poet as well. Meta tibda l-ħarifa u jkollna ftit tal-frisk, il-bidwi jaħdem l-alqa u jitlob għal ftit risq. Il-patata tajja bara u bnina, kem tigiga tajba nananina, meta takatagala tursina. It all depends on the rhyming. And they rhyme, there's bnina, nina, tursina. Who of you guys is proud of living in Malta?
You had some doubts, but still you took them. And who of you guys is proud that Valletta is cultural capital of 2018? Yeah? I've been to Leeuwarden. To be honest, it was a larger group. It was like 80 or 100 students. And I asked them who's skeptical about Culturele Hoofdstad, as we call it, cultural capital. And like 89% of the people in the classroom, they all took up the red card. And the organization of 2018 was like, what? And but we are known as very skeptical people, the Leeuwarders. But here you guys are way more positive about Valletta being, and that's a good thing. But look at this as an opportunity, maybe. More cultural events. I don't think our problem is attracting tourists. I think we do enough of that. I think the problem is attracting the Maltese themselves because, like we said, people mostly go into Valletta for work. I mean, I work there. I only go in, that's the only reason I go into Valletta, for work and to catch a bus. So I think it needs to be more attractive to the locals themselves, not just the tourists. What I would like to do is to write on the green paper what Valletta 2018 is doing right. And on the red paper, what is wrong. Ik ga een koffertje groot vol mooie ideeën en die neem ik mee naar Boppa. Well, in this little bag, I let them wrote down ideas that I really love right now about what's the good stuff about Valletta, and the things of if you maybe do it like this, then it will be even better. Maltese don't know exactly what is going to happen. V18 should involve students more. The communication media students can coordinate and produce and publicize it on social media. There can also be regular updates on what's going on, and there should be more local events focusing on a number of different age groups, specifically youth. Punt van Grutte Street op Malta is de traditionele jacht op trekvogels. Het maakt het Malta te schande in de Europese vogelwraad. In Friesland wie het wielsterflappen een oude traditie. De laatste flappers binnen nou actief met het ringen van de vogels. We are on the west coast of Malta, one of the greener areas of Malta. As you can see around here, you can see all the countryside is peppered with these small huts, which have a cleared area in front of them where they have nets. And most of them are equipped for finch trapping, which is legal as of this year, by way of a derogation to the Birds Directive, which the Maltese government has been applying. Op die basis gaat het om 3 miljoen vogels die het vangen of afzetten worden. We gaan op zoek naar een vanger in actie. We besluiten om eerst vanuit de auto te filmen. En ja, op een heuvel is een man dwaande met het prepareren van zijn netten. Hij had iets dos al gauw in de gaten. Als we Nick filmen, batten wat achter ons. Mijn importage. Alright, okay. Alright, What just happened over there, Nick? So earlier on, you were filming a trapper on his site. He was just clearing his cages, and he got annoyed, and he came to us, and he basically said that you have to delete the footage, otherwise he's gonna report us to the police. He said he recognizes the BirdLife shirt and the PBS car, and he's gonna go to the police. I told him, kind of, yeah, do as you please. So I don't think you have done anything illegal by filming someone in the countryside, so don't worry. This is the kind of attitude that we get when you are in the countryside. At the moment, it is prime time for the migration of finches in autumn. They're coming down from Europe to go to Africa. They like to migrate along the coastline, so areas like this are areas where you get a lot of them passing through, and so consequently you have a lot of trapping for them going on. And the reason for doing it is just basically to keep them in captivity, to enjoy them as pets. What do you feel yourself about this tradition then? Well, I mean,
if the objective of it is to keep finches as pets, nowadays we are quite lucky with the captive breeding industry. And these birds can be kept in captivity, they can be bred in captivity, so you can actually go to a pet shop and buy them. So there is no justification to continue this tradition to catch wild birds when we have a situation where all birds in Europe are suffering from declines and the sort. Ljouwer 2018 had het project Kening van de Grijde. Het pleit voor betere condities van het Frieske landschap voor de toekomst van de grijdevoegels. Op Malta viest het vogelthema net waarom in het bidboek. Daar is het hier misschien alle jaar nog vierstend te controversieel voor. En de politieke lobby van de jagers te sterk. Omdat Malta voor vluchtelingen uit Afrika de poort naar Europa is, komen de migranten hier met boten volgen. Stef beziekt de hele week al er een verhaal over te maken, maar dat telt het zwier. Dus ik wie op zoek naar de verhalen van de vluchtelingen. En ik wil graag in een vluchtelingencentrum zijn. En ik dacht ik moet het via de formele route doen. Dus dat heb ik bezocht. Mailen met het ministerie, bellen met het ministerie. Maar ik kwam er net terug. De bureaucratie hier is krijgt even wat te dreig om er in een weekend terug in te komen. Dus ik dacht van de morgen van, ik ging gewoon in. Dus ik ging gewoon naar het eerste, de beste centrum Tagong. En dat was al vrij heftig. Het waren al die Lietse hokjes. En er waren jongens die hong de roem achter het hek. En ik dacht, nou, ik spreek ze aan. En die ene woon net praten, noem het waar, die wil graag zijn verhaal van. En dat was vrij heftig. Die jongen die heette Mohammed. Hij kwam uit Somalië. En hierom is hij kwam maar in boord. En het is al gekregen goed gong. Het zee werd er dronken om leven te blijven. Toen had hij dus mijn naam naar een oorplakje. En dat wie echt nog volle heftiger als het plak werd hij zelf verbloot. Dat wie een plak op een industrieterrein, wel grenzend aan een officieel centrum. En dat wie gewoon, laten we zeggen, honderden rioleringspijpen, denk ik. Daar sliepen mensen in. U procedeerde mensen die het gewoon net meer in het centrum verblouwen maaien, die stoppen ze daarin. Althans, die stoppen zichzelf daarin. En het wie, vreselijk om te zien. We might think of ourselves as pure Maltese or as somehow true Maltese people. But in reality, we are the result of the meeting of so many cultures, so many traditions. And this, I think, is not a liability. I think it's a richness. It's not a defect. It's actually a great richness. And also so many people coming from different continents, meeting in our island in difficult situations. This is a great opportunity, even in the context of V18, to connect with these many different cultures which are meeting here. Wij zie je ondertussen overal naar die oren ontheemden, de vogels in de kooikers. We kunnen ze net vinden. Maar dan, ineens... Er rent hier een vogeltje in een kooiker, maar hij wil blijkbaar net filmen worden. Hello, can I see the bird, please? Nou, er is toch iets dat ze het net zien laten willen. Vreemd, hè? Strange. We zijn in Bormla, aan de zuidkant van de grote haven van Valletta, de Cotonera. Correct had de haven van een oudscheepswerf een totale facelift gekregen. En we zijn hier omdat in Bormla het project rint voor 2018. In het thema Generations. Generaties dus. Generaties mannelijke en vrouwelijke, jongens en famkes. How is it to be born in Bormla and to live here then?
Well, you're automatically given that label, that negative label, that you're something less than other people from other areas automatically. And I've just been living here for 7 years and I still have that label, like, regardless. When you say you're from the south or you're from Cotonera, oh, come on, you're from there. Like, it's not normal to be from the Cotonera. We are from Cotonera and we are proud to be from Cotonera. We have to show people the different sides. The better side, the new side of the Cotonera. Like, it's improving. And it's much better than it used to be. De jongeren lezen de oral history van de week en haar bewenners vast door ouderen te interviewen op film. In het voortraject van dit project jou ik een interviewworkshop. Eerst is het alweer nog wat giechelig, maar al gauw wordt het menens. Good question. Good question. Because you triggered my emotion. And it is a very special thing to happen in interviews. Because you have asked me so good question, it became personal already, and now you build on. This will happen. Someone will end up in tears because when we're talking about, like, the main topic is like war. You know, people like might be really. It might touch the right feels. Ja. En dan binnen het de famkes van Bormla die na de workshop een man met een vogeltje voor u op het spoor komen. He had the bird for a year now. Oh, it sings. That's great. And you smile when he sings. وكيف تشتري؟ اشتريتها هانوت. He bought it from the market, from a street market. They sell it at Valletta, home breed. Il-gadġa, tipo, hemm xi size, tipo tkun dejjem żgħira jew kbira. That's a suitable size. Okay. He said it's his hobby. But do you think it's fair on you know, like, the birds? He said since he's always been homebred, if he opens his cage, he wouldn't survive. He'll just die because he's not used to it. Okay, Joey, thank you. Bye-bye. Kaylee, you are a top interviewer. Look at her. Yes. Thanks so much. Valletta Culturele Haardstad 2018 is nog 4 voort. Correct als in Ljouwert. Eerlijk zijn hebben we nog net zo'n helder beeld van hoe dat hier de jaar uitkomt te zien. Maar je kan je wel voorstellen dat Valletta een geweldig decor is voor muziekvoorstellings, theater en exposities. Maar Safir is het nog net. Wij wensen je Valletta en de Maltezen een protte wijsheid en creativiteit om dat hier stal te gaan.